is tiptoeing nearer. And where do we feature? Just listen to teacher. I know it sounds sordid, but you'll be rewarded when at last I am given my dues. And injustice deliciously square. Be prepared. Ja, Ronald. Nou, daar zit ik dan. Ja, Ronald Bernhard. We beginnen ons interview hier voor de Apenrots. Ja, in de dierentuin. Het is wel een leuke plek om te beginnen. In de dierentuin, waar dieren ter vermaak een leven in zwangerschap ervaren. Het is gewoon Ronald Bernhard. De naam Blij is ontstaan in een heel ander verhaal waar we het nu even niet over gaan hebben. Maar het is in ieder geval een adoptieve naam die iedereen die lid wordt van de familie Blij zich mag eigen maken. En op die manier gebruik ik hem dus ook als een pseudoniem. Net als een acteur, een boekenschrijver enzovoort. Ik vind het leuk om dat op internet zo te doen. Ik denk dat we internet ook niet al te serieus moeten nemen. Dat doet de NSA wel goed. Ja. Mijn hele leven dus als analist, inspirator en ondernemer actief. Tot een 18 jaar geleden wel duidelijk een omslagpunt is geweest in de manier waarop ik dat allemaal deed. Een van de vakgebieden waar ik bijvoorbeeld in zat, dat was de financiële dienstverlening. Dat is dus tot 18 jaar geleden. En dan zeggen, oh dat is al lang geleden. Nou, het is nog steeds actueel. Want wat ik toen allemaal deed, gebeurt nu elke dag nog. Wat ik deed, dat was als valutahandelaar eigenlijk via het casino gokken. Want de wereldhandel in financiën is gokken. En dat ging altijd ten koste van iemand anders. Dus bijvoorbeeld ten koste van een land, een bedrijf of personen. Dat is als je werkt in valutahandel. Jij maakt winst, dat gaat altijd ten koste van een ander. If you want to make an omelet, you've got to break some eggs. Ja. Dus dat een beetje de... Ja, nou zo ging het en zo werkten we ook. En zo werkt nu iedereen nog steeds. Daarnaast hadden we dus depositohandel. Depositohandel betekent dus het groot vermogen, althans in ons geval het groot kapitaal van bedrijven, multinationals, oude families, banken, overheden. Dus overal waar zeg maar, het groot geld zit en waar gezocht wordt naar rendering of bijvoorbeeld belastingontwijking, want dat was een van de specialiteiten die daar aan vast zat. Dat is ook nog steeds gewoon heel normaal in deze wereld gebeurt. Ja, nou, Nederland is tegenwoordig is Nederland een van de centra's waar dit allemaal gebeurt. Er wordt heel veel door Nederland heen gesluist, zeg maar, voor multinationals. En het gaat allemaal natuurlijk over belastingontwijking. Nou, dat is een beetje het kader waarin ik tot 18 jaar geleden heb gewerkt. Ik heb vele andere projecten daarnaast gedaan. Ik kon dit doordat ik mijn geweten altijd in een diepvrieskist heb kunnen houden. En niet op min 18, maar op min 100. Dat is echt nodig. Want als jij willens en wetens ten koste van alles en iedereen werkt voor eigen genoegen en voor het genoegen van je cliënten, dan ben je in mijn optiek nu dan heel verkeerd bezig. Maar dat zag ik toen niet. Ik heb eerst zelf maar een flinke crash moeten doorleven. Ik ben volledig onderuit gegaan. Ik vond het leven bij wijze van spreken niet meer waard. Ik mocht wel dood. Dat is ook half gebeurd. De rest van het leven vond je ook niet interessant. Dus ik kende geen ander leven als dit. Wat te lijden had, wat indirect of direct slachtoffer werd van je acties. Interesseert me niet. Nee. Who cares? Who cares? Jouw belang. Dat is de mentaliteit. Ja. Natuur. Niks. Maar uiteindelijk... Dat is toch een behoorlijke groep mensen. Ja. Als je wereldwijd, ik kan niet durven zeggen hoeveel. Maar hoe krijg je die mensen nou bij elkaar die allemaal op die wijze in het leven kunnen staan? Nou, om dus verder te gaan na die 18 jaar, toen ik dus volledig gefrest ben, en zelfs weer tot leven ben gewekt, zo ernstig was het. Toen ontdekte ik in mijn herstelperiode, door volledig in de natuur te leven, dat er een hele andere wereld bestond die ik niet kende. Een wereld van overvloed, een wereld van harmonie, een gesloten systeem wat zichzelf bedruipt. Intelligent systeem. Dus ik begon te geloven. Ik begon te geloven dat er een allesomvattende creator is
En dat we er gewoon mochten zijn. En dat alles wat het leven te bieden is, ook dienstbaar is aan ons. Kun je zeggen dat je daarmee ook je ziel hervond? Ja, ik begon eigenlijk pas te ontdekken wie ik werkelijk was. Ik begon ook te ontdekken dat ik een soort van subpersoon had ontwikkeld die maar niet voelde en maar niet wilde weten. Om dus juist te overleven en te werken in de werelden waar ik zat. Maar dat is een hele onnatuurlijke manier, vandaar dat ik ook gecrashed ben. Ik denk dat iedereen vroeg of laat ook crasht. Dus is dat ook een mooie vergelijking die getrokken kan worden met de mythologische dier de vampier? Maar dan energetisch? Omdat je eigenlijk gewoon... Het systeem waar ik in werkte was een vampiristisch van het leven. systeem. Het was nooit genoeg. En dat is... waar je achter komt, dat is ook niemand kwalijk te nemen, maar vanuit opvoeding, vanuit conditionering wordt iedereen grootgebracht van je moet carrière maken en hoe hoger je op die ladder staat daar, want we zitten toevallig nu bij de apenhul, dat is heel typisch, maar hoe hoger bij die ladder dat je daar boven komt, hoe beter je als aapje bent, hè? En hoe meer je ook gewaardeerd wordt en gerespecteerd. Maar ik kreeg door dat dat allemaal... Dan word je eraf geslagen. Ja, ook. Maar ik kreeg ook door dat dat allemaal buiten je ligt. En toen ik dus crashte, begreep ik wat een onzin. Wat een onzin. Waar heb ik me allemaal mee bezig gehouden? Dat is allemaal niet het ware leven. Wat ik deed, was constant proberen mijn eigen te vullen, de gaten die ik zelf had. Dat is allemaal niet nodig. Je bent goed zoals je bent, je bent heel zoals je bent en je bent een prachtig mens. De verandering, die begint uiteindelijk in jezelf. Alleen in jouzelf kan een verandering plaatsvinden. Bij mij heeft het 18 jaar geleden gebeurd. Ik ben gaan geloven in een allesomvattende creator. Spiritualiteit is inderdaad een onderdeel van mijn leven geworden. Maar ook mijn daden, dus niet alleen het praten, maar mijn daden in deze hele wereld zijn op die manier zich verder gaan manifesteren. Dus ik kijk niet alleen naar van wat is goed voor mij, maar ook van wat is goed voor mijn leefomgeving. Ontdekte eigenlijk weer je ware natuur. Ja, ik ontdekte weer hoe we met z'n allen geboren zijn. Hoe wij als klein babytje op aarde kwamen. Hoe puur, hoe mooi, hoe goed. Want er is helemaal niks mis met ons. En dat stuk, zeg maar, wat je net omschreef, waarin je van jezelf was vreemd, dat voelde als een ander wezen. Dat kan je wel zeggen, ja. Weet je wat? Het linkers brein, het reptiele brein. Het doet me heel erg denken aan de koudbloedigen. Hè? De emotieloze. Dus ja, we komen er toevallig uit het reptiele huis, maar daar kwam ik ook uit. Nee, maar daar kwam ik ook uit. En daar wil je ook niet meer terug naartoe. Nee, als je eenmaal ontdekt, interessant, maar maar als je eenmaal ontdekt waar het echte leven over gaat, dan is een leven is veel kleurrijk. Ja, het is ook heel overvloedig. Rijker. Dus het stelt je ook voor het eerst in staat om werkelijk liefde te leren kennen. Onvoorwaardelijke liefde. Dus het leert je ook te gaan houden van natuur, van je medemens, van jezelf. Dat zijn basiselementen die je gewoon nodig hebt in die verandering van jezelf. Om überhaupt tot andere dingen te komen, tot transities te komen. Transities die we nu aan het bewerkstelligen zijn. Dat ben ik niet alleen, dat zijn heel veel mensen op aarde die zijn daarmee bezig. Want zoals het nu gaat, met het huidige systeem, het oude systeem, dat is een systeem dat hoort daar thuis. In het reptiele huis. Het hoort in het museum thuis. Dat hoort in het museum thuis. Het is leuk om af en toe naar terug te gaan, even te genieten, even te kijken. Maar dat dient ons niet. Dat dient ons niet. Nou, en dan kom je natuurlijk gelijk op het verhaal van ja, wat is er dan eigenlijk allemaal aan de hand? Want heel veel mensen hebben totaal niet in de gaten waar we in zitten. Ik begin het wel te voelen trouwens. Hè? De portemonnee. Daar voelt bijna iedereen het mee in. Ja, nee, de portemonnee. Ja. Dat is ook het niveau, helaas, waar we met z'n allen elkaar nog kunnen vinden. Ja, dat is wel een beetje de portemonnee. Ja. Dus, dat is leuk, eigenlijk, toch? Nou ja, zo is het gegroeid. Het is verder niemand kwalijk te nemen, we weten ook niet beter, maar het is wel het niveau waarop we nu met z'n allen staan. Als we nog elkaar willen verenigen, dan zal het moeten gaan via de portemonnee. Daar zijn we ook het hardst in gepakt. En als je dat gaat doen... En om te zien dat uiteindelijk dat ook het resultaat is van elkaar verenigen en dat verdeel- en heersspelletje waar iedereen aan mee heeft gespeeld. Ja, dat klopt. Dat klopt. Maar
je gaat uiteindelijk jezelf afvragen, hoe komt dit allemaal? En tot aan de middeleeuwen was renteheffingen verboden. Dat was parasitair en je werd ervoor gedood. De doodstraf stond op renteheffingen. Dus je zegt terug naar de middeleeuwen. Ja, de gouden tijd. Hè? Dan voor bankiers geen goed nieuws of Nee. politici. Maar wat blijkt nu? Nederland is zeg maar de grondlegger geweest van het huidige banksysteem. Dus van renteheffingen. En wat is er dan mis met renteheffingen? Nou, renteheffingen, dat is geld wat nooit gecreëerd is. Dus eerst moet ik je even zeggen dat al het geld wat in de samenleving is gebracht, is gebaseerd op schuld. Dus als jij wil dat hier geld in omloop komt, dan komt dat omdat jij bijvoorbeeld een lening bij de bank bent aangegaan. De bank creëert dat geld uit het niets. Dat is ook een misvatting. In economie leer je dat er spaargeld tegenover staat. Dat is allemaal niet zo. Geld is in feite niks waard, alleen behalve Maar wat het kost. door om het te jouw drukken. lening komt er geld in omloop. En dat is €100 wat je hebt geleend. Maar over een jaar wordt er aan jou €5 gevraagd aan rente. Maar die rente is nooit gecreëerd. Die zit niet daarbij. Dus uiteindelijk in het circuit van geldomloop is er nog straks maar €95. Want die €5 is terug. Dat doe ik elk jaar. Dus je krijgt steeds minder ruilmiddel, geld in je economie. Uiteindelijk is die hele pot leeg. Dan krijg je tekorten. Dus het geld stroomt maar één kant uit en dat is omhoog. Ja, en Daar daar waar de- hebben we wat op gevonden. Dan gaan we nog meer leningen erin gooien. We gaan nog meer geld uit niks creëren om die tekorten op te vullen. En er komt steeds meer, zeg maar, tekort, rente op rente, tekort, rente. En dan krijg je dit soort verhalen als waar we nu in zitten. Een grote luchtbel. Eén grote luchtbel. We moeten nu voor de staatsschuld, die meer dan 400 miljard is, moeten we nu al iets van 15 miljard per jaar aan rente betalen. Moesten we ook niet in één keer elk jaar heel veel bezuinigen ten koste van iedereen? Het is eigenlijk een never ending story. Het houdt nooit op. Op deze manier. De bezuinigingen houden ook nooit op. En het is ook nooit genoeg. Nee, dat is het oude systeem, dat is het systeem dat daar thuis hoort, in het reptiele huis. Ja. Goed. Ik heb al verteld, het is een vampiristisch systeem, er stond een doodstraf op. Maar wij hebben vanuit Nederland het banksysteem ontwikkeld, de beurs van Amsterdam, dat werd de Bank of England. En dat systeem loopt nu ten einde omdat je een effect hebt gekregen waarin je eigenlijk kan stellen, die 5% rente die je over het algemeen betaalt voor hypotheken, noem dat maar de aarde plus 5%. Want al die tekorten die je creëert vanuit de rente, jaar in jaar uit. Het is zelfs zo, als Jezus 2000 jaar geleden 5 eurocent op de bank had gezet en hij had nu gezegd, jongens ik kom even terug mijn geld halen, dan hadden we dus meerdere aardbollen in het gewicht van goud aan hem moeten leveren om te zeggen, alsjeblieft, hier heb je je rente. Oké, en Waar gaan wij dan leven? Al die christenen die roepen om de terugkeer van Jezus Christus, die weten eigenlijk gewoon helemaal niet wat ze zeggen. Nou, ik denk dat ze ervan uitgaan dat hij nooit geld op de bank heeft gezet tegen oké, rente. ja. Ik denk dat ze Dat staat ook niet in de Bijbel over mij. Dus. Ik denk dat ze er wel van uitgaan dat hij een goed hart heeft en niet voor het geld Hart van gaat. goud. Want hij heeft zelfs de handelaren, de geldwisselaars, Ja, uit die de heeft hij tempel. allemaal de tempel Dat is uitgestapt. een van de enige Daarom- weinige momenten dat hij daarom is- kwaad was. Ja. Je vertelde mij eerder al dat jij na die crash, na die burn-out, dat er een fundamentele omslag in jouw leven gebeurde. Waar ik achter kwam, dat is, je kan niet op een eiland blijven zitten. En als je met jezelf de afspraak maakt om eens een keer serieus een goed beheer van het leven te gaan doen, dan begin je ten eerste bij jezelf, maar uiteindelijk ook bij je omgeving. En aangezien de meeste mensen het met mij eens zullen zijn dat het zo als het nu gaat niet veel langer kan, om alle redenen waar we het al over hebben gehad, dan betekent dat ook dat je moet gaan kijken van hoe is dat dan ontstaan? Hoe is dat gebeurd? En dan kom je uiteindelijk bij een van de belangrijkste sleutels uit en dat is een bankair systeem. Het bankair systeem mondiaal zorgt ervoor dat wij eigenlijk allemaal in een vorm van slavernij leven. Het is belachelijk dat 80% van de aarde in honger leeft, in armoede, in ziektes. Het kan niet zo zijn dat wij onze medemensen op deze manier laten verrotten. Dat heeft alles te maken met de inrichting van je economisch systeem. Daarom dat wij begonnen zijn toen, jaren geleden, met het ontwikkelen van een nieuw bankair systeem.
een systeem wat dienend is. Dienend aan de samenleving, dienend aan de mens, dienend aan het leven zelf. Dus geld is niet meer een doel, geld is een middel om ons te helpen. Een bank is niet een doel, het is een middel om ons te helpen. Want vanuit een banksysteem kunnen wij met z'n allen gaan beslissen dat we onze samenleving anders gaan financieren, anders gaan investeren. Dat we stoppen met het aanschaffen van wapens. Dat we eens al die innovatie die in Nederland zit, al die mensen eens gaan helpen aan financieringen om onze levenskwaliteit te verbeteren. Want dat is nodig. Dus als je me daarnet vroeg, waarom de naam Blij? Ik denk dat we met z'n allen niet meer zo blij zijn. En dat we een bank nodig hebben waardoor we weer blij zijn. Internationaal heet de bank Bank of Joy en die slaat enorm aan bij meerdere landen al. Dus zo gauw wij de fundamenten in Nederland voor elkaar hebben, dit is de proeftuin voor de hele wereld. Dan kunnen wij als Nederland weer laten zien aan de hele wereld hoe het anders kan. Want je moet niet vergeten, wij zijn een van de weinige landen waar je meer dan 200 verschillende nationaliteiten bij elkaar hebt. Als die eens coöperatief met elkaar gaan samenwerken, dus gaan kijken naar wat bindt ons, wat is de overeenkomsten tussen ons in plaats van wat scheidt ons, want dat gebeurt nu, dan kunnen we met gebundelde krachten vanuit meer dan 200 culturen een nieuw Nederland opbouwen van overvloed. I never thought hyenas essential. Kijk, de blije been, dat is nu een nieuwe manifestatie. En als wij 10.000 leden hebben, dus die een eeuwigdurend ledencertificaat kopen van minimaal €100, zijn gelijk mede-eigenaar van de bank. Dat is namelijk belangrijk dat je met z'n allen een bank hebt en niet meer een paar mensen. Wij allen als volk beheren een bank en bepalen ook wat we met die bank doen. Een coöperatie. Een coöperatie. Nou, als er dus 60.000 medestanders nog extra meedoen, zijn we helemaal klaar. Want het enige waar wij in 3 jaar ontwikkeling niet aan toe zijn gekomen om dat te realiseren, dat is voldoende startkapitaal, wat je verplicht bent aantoonbaar te hebben om überhaupt bank te mogen zijn. Dat is een van de belangrijkste voorwaarden. Ja. Eigenlijk de enige voorwaarde waar we niet aan kunnen voldoen. Oké, Dus, maar dat is niet het enige doel van Nee. de Blije Bank. nee, Blije been. de blije bank en de nieuwe munt die we gaan invoeren, de URA, om dus de landelijke economie, het landelijk kapitaal van Nederland te beschermen. Waar staat URA voor? Uren arbeid. Uur en arbeid. Uur arbeid, omdat het is een samentrekking, URA, omdat de feitelijke echte waarde die er in de aarde of hier op de planeet is, in onze mensenbeleving zijn wij zelf. Wij zijn productie. Op het moment dat je zand uit de zandbak haalt en daar dus glas van maakt, krijgt het een waarde. Maar dat komt niet door dat zand en die glasplaat, dat komt door jouw arbeid. Jouw arbeid, jouw uren maken dat iets waarde krijgt. En wij bepalen met z'n allen hoeveel het dan waard is. Tegenwoordig eigenlijk een redelijk vaste waarde. Waardevaster als ons bestaat niet. Dat is eeuwigdurend. Dus Dus beter zijn als- wij zelf het kapitaal. Wij zijn het kapitaal en niet goud. Mensen vluchten in goud, maar goud is speculatief. Die koers kunnen ze manipuleren. Ja. Is heel veel verlies voor heel veel mensen. Daarom is het ook dat de Blije Bank is ondergebracht in de United People Foundation. Ja, Wat is dat? de stichting de stichting is de beheermaatschappij. Vanuit de stichting worden innovatieve financiële diensten en producten ontwikkeld. Niet alleen de Blije Bank kan dat zijn, maar dat kan bijvoorbeeld ook een andere... Er wordt heel veel vanuit deze stichting ontwikkeld. Er wordt op het gebied van gezondheidszorg wordt van alles ontwikkeld. Op het gebied van energie wordt ontwikkeld. Op het gebied van gezonde voeding. Distributie, hoe krijg je alle... Huisvesting. Sorry? Huisvesting? Huisvesting zit er ook in. Voor mensen die op straat zijn komen te staan. Alles wat je nodig hebt binnen een samenleving valt onder die stichting. Vanuit die stichting worden al deze dingen ontwikkeld. Dat is inderdaad United People Foundation. De bank is daar gewoon een onderdeel van. Dat is de eerste tool die nodig is om de rest te faciliteren. Want wij worden een vol reservebank. Dat betekent dat je nooit meer uitleent als dat er werkelijk in spaargelden binnen is gebracht.
Het Ja. gaat er ook om dat je dus Vooral mensen dat je aantrekt. de aarde niet afbreekt. Nee, Met, je kan niet meer uitlenen als dat er is. Dus mensen die zeggen wij hebben voor 10 jaar hun geld niet nodig of zeg maar de helft van hun geld niet nodig. Die kunnen dus bij ons terecht om dus die investeringen mogelijk te maken in de economie, in onze samenleving waar het hard nodig is dat we die weer gezond maken. Je hebt die hele multinationals niet meer nodig. Nee. Wat is een koning zonder volk? It's great that we'll soon be connected with a king who'll be all time adored. Of course, quid pro quo, you're expected to take certain duties on. Nou, we hebben net een beetje stag achter de rug. Ik denk wel duidelijk dat dit kabinet dit jaar niet meer overleeft. Zeer waarschijnlijk krijg je dan een coalitie, vermoed ik, verwacht het, tussen de SP en de PVV. Die hadden nooit gedacht, maar ik zie het wel gebeuren. Gaat dat nieuwe kabinet wel voor de oplossing zorgen? Wat de SP en de PVV als enige partij in Nederland benoemen, dat is dat er iets mis is met de euro en dat er iets mis is met Europa. Allebei hebben ze wel dingen daarover gezegd. Emiel Römer, die heeft zelfs in een klasje gezegd van wij helpen niet landen in Europa, maar banken. Dus dat was een forse uitspraak, die klopt. Hij heeft de waarheid gesproken. Ja. Maar goed, hij is wel oppositie. Constatering. Hij is oppositie. Met Wilders is hetzelfde, hij is oppositie. Alle politieke partijen in Nederland, dat is trouwens aangetoond nu via een universiteit in Engeland. Alle politieke partijen die ooit regering waren vanaf 1980 hebben alleen maar gewerkt, gediend voor het grootkapitaal, niet voor de samenleving. Als de SP en PVV geen volksvertegenwoordiger, terwijl minister betekent letterlijk dienaar, hè? Dienaar van een volk. Minister. Is niet gebeurd. Als de PVV en de SP, wat ze ook beloven in hun verkiezingsprogramma's, niet kiezen voor een nieuw bankair systeem, voor een nieuwe munt om Nederland te beschermen. Dus eigenlijk kiezen voor een transitiebank, een bank die van ons allemaal is. Je kan de ABN AMRO of de SNS, je kan ze tegenwoordig uitkiezen, want we hebben ze inmiddels allemaal opgekocht. We zijn allemaal aandeelhouder eigenlijk. Ja, als je daarmee aan de slag gaat, dus weer zelf geld gaat creëren, dan geloof ik dat ze ook werkelijk gaan doen wat ze beloven te gaan doen. Zolang hun in het oude systeem blijven, afhankelijk van de huidige systemen, financiële systemen, bankiers, dan krijg je de verhouding de drugsdealer en de junk. Want hoe wil jij jouw verkiezingsprogramma financieren als jouw dealer iets anders roept? Je zegt, je dient ons, niet je volk. Je kan het wel beloven, maar nu ben je weer van ons. Ja, want wij betalen. Dus krijg je je shop niet. Nee. Ja. Dus hier gaat het om draaien. Als PVV en SP een keer naar de overeenkomsten gaan kijken straks die er dan zijn en niet meer naar wat hun scheidt, maar werkelijk gaan voor de samenleving, dus hun eigen ego-dingen, hun eigen belangen aan de kant zetten en werkelijk het volk gaan dienen, samen gaan werken omdat ze gekozen worden door het volk, want dat is het. Het hoeft niet jouw keus te zijn, het hoeft niet mijn keus te zijn, Nee, maar de massa kiest, dat zou kunnen. Hè? Ja. Maar geloof je echt dat dat gaat gebeuren met die twee partijen samen? Op het moment. Als jij een advies zou mogen geven, een stemadvies, als we het toch van de politiek zouden moeten hebben, kijk allemaal naar de politiek voor de oplossing. Ik denk niet dat daar de oplossing vandaan gaat komen, maar dan heb je ook nog andere partijen. Ja. Die zijn totaal uit beeld, maar ik noem bijvoorbeeld een nieuwe partij als Mensen Spirit bijvoorbeeld. Die hebben eigenlijk een heel uniek programma. Die hebben daar ook echt economen op losgelaten. Ja. Professionals. Die ik heb dat gelezen. Ja. Ik krijg daar een soort van hoop van. Ja, ze komen met heel veel mooie oplossingen. Ja. Is dat misschien een optie? Het is een optie van de toekomst. Dat is het probleem. Jij ziet het niet gebeuren in de nabije toekomst. Nee, absoluut niet. De mensen denken alleen maar op het niveau van portemonnee, van angst. Er is een hoop beschadiging in de samenleving ontstaan. Het is een Angstdenken overheerst. Ja, het is een te ver van hun bedshow. Je moet met concrete oplossingen nu aankomen door de mensen ertoe te bewegen om zelf weer het te gaan doen. We moeten het gewoon weer zelf doen, hè? For the death of the king. Right.
Is he sick? No, fool, we're gonna kill him. Simba, too. Great idea! Who needs a king? No king, no king, la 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 la. Idiots! There will be a king! Hey, but you said, I will be king! Oh, dan zie je dan nog het antwoord nog wel komen uit de richting politiek. Ik denk dat de politiek tot nu toe heeft laten zien dat het volgers zijn. Hè? In dit geval hebben ze het grootkapitaal gevolgd. Dus het zou mooi zijn als ze nu een keer het volk gaan volgen. De volgers volgen, als volk zijnde, dan krijg je natuurlijk een gigantische volkshuis. Uiteindelijk. De verkeerde kant uit. Ja. Maar als je nu bijvoorbeeld de Blije B pakt, hè, dat manifesteert zich ook gewoon als een nieuw bankair systeem. Daar komt van alles uit voort. Eigenlijk een complete transitie van de hele samenleving is via zo'n tool mogelijk, omdat je de geldstromen weer in eigen beheer hebt. Hè. Wij bepalen met z'n allen wat we doen met onze geldstromen. Maar het gaat natuurlijk verder. Als jij met een paar miljoen leden in Nederland bent, als volksinitiatief, hè, het is een burgerinitiatief van professionals die dit leidt, nou prima. Er komen steeds meer mensen bij, ook uit het oude banksysteem trouwens, er zitten heel veel mensen binnen onze groep al. Dus je ziet wel, er zit een verschuiving, hè? Je ziet steeds meer uit die oude systemen naar ons komen. Als dat met de samenleving ook gebeurt, dat ze zien, hé, hier hebben we een voordeel aan, zo kan het niet langer, we gaan weer met een eigen munt in eigen land, inwisselbaar met de euro. Als jij op het niveau komt van miljoenen mensen, dan kan je ook gaan eisen dat de democratie weer een democratie wordt. Want we zijn nu op weg naar een dictatuur. Dan kan je zeggen, ja, maar je kan ook gewoon zeggen, net als in Zwitserland, we gaan er weer referenda houden. Dus volksstemming over belangrijke onderwerpen waar wij met z'n allen over moeten beslissen. Dat kan. Dat is heel makkelijk op te lossen via internet. Dus op die manier, als je ook het referendumrecht terughaalt in de democratie, dan krijg je ook een echte democratie. Ik denk want wij bepalen mee. Uiteindelijk in potentie een week meer gedaan kan krijgen dan een volledig kabinet. Natuurlijk, want dat is alleen, weet je, op het moment dat je het nu hebt over Den Haag, de politiek, dan heb je het over een van de duurst betaalde theaters ooit uitgevonden in Nederland. Dus Kul. Heel veel mensen in de politiek zijn integer, oprecht en hebben de beste bedoelingen. Maar zo gauw het een regering vormt en moet luisteren naar hun baas, hun financierders, is het poppenkast. Ja. Dus niets van de mens persoonlijk, het is het systeem. Het systeem creëert en maakt tot wat het is. En ja, als jij met een paar miljoen mensen bent en jij bent het niet eens met de benzineprijzen of niet eens met een oliemaatschappij, dan kunnen we er toch gewoon mee stoppen. Dan kunnen we toch andere vormen van energie gaan financieren, zelf, in plaats van al die door de overheid gesubsidieerde fossiele brandstoffen. Die wij dan weer via belasting moeten opbrengen. Ja. Dus wij kunnen het met alles waar we het nu niet mee eens zijn in de massa, heel veel weer gewoon zelf vrij snel gaan bepalen. Sterker nog, waarom doen we dat dan niet? Omdat er op dit moment schijnbaar niet het voertuig of het vehikel was wat voldoende gedragen werd vanuit professionals die het zat zijn. Want daar komt het gewoon op neer. We zijn allemaal uit het oude systeem. Je hebt gewoon een groep ratten die getransformeerd zijn naar mooie zwaantjes of mooie pingwintjes. Wij zijn gewoon volledig veranderd. En niet alleen ik, al die mensen binnen onze groep zijn veranderd. We hebben inmiddels al duizenden volgers. Het houdt niet op. Ik heb het al eerder gezegd, het stopt niet meer. Het stopt niet meer. Dus ik denk dat Nederland aan het wakker worden is. Heel kwaad is. Ze zijn het zat. Wij hebben er, en dat gaat niet om mij, maar wij als organisatie hebben ervoor gezorgd dat er nu een concreet middel is om een verandering in Nederland te laten plaatsvinden die ook uiteindelijk bedoeld is voor de rest van de wereld. Want laten we wel zijn, we praten over 7 miljard mensen die in overvloed kunnen leven. Want wat is het nou? Ze hebben het uitgerekend, die freaks van economen. We kunnen met 100 miljard mensen op aarde leven in overvloed. Ja, in overvloed leven. Maar waar hebben we het dan nog over? Met die gasten die jointjes dan hebben neergezet in de voorstelling dat de aarde maar een half miljard is. Ja, weet je, dit hebben ze al in de tijd van Hitler hebben ze dat al naar buiten gebracht. Zonder meer, maar tot mijn verbijstering zijn er nog steeds mensen, ook academici,
die dat geloof aanhangen, die dat echt denken. Het komt uit het Darwinisme, de surviving of the fittest. Dat is het veredelen van het menselijk ras. En wat je eigenlijk hebt gezien, dat is via allerlei middelen zoals vaccinaties, voedingen waar ze allerlei hulpstoffen in stoppen. Je water, zelfs je water. De helft van Nederland is inmiddels... Bill Gates, die daar heel veel... Ja, maar even bij het feit van Nederland, want ik vind Nederland toch erg belangrijk. De helft van de Nederlandse samenleving is inmiddels chronisch ziek. Dus de selectie vindt al plaats. Ja. Alleen de gezonde mensen worden nu verkozen. Hè? Dat is zeg maar het werkvolk wat straks mag dienen. Maar dat zijn allemaal oude verhalen. Daar is iedereen al lang mee klaar. Dat is niet meer. Het oude systeem. Dat is niet meer. Op naar een nieuwe wereld. Die is er al. We moeten hem alleen omarmen. We moeten het gewoon gaan doen. Hij is er al. Hij is er altijd al geweest. We zitten nog steeds in de veronderstelling dat we in het oude systeem zitten. Maar we zitten nog steeds in een soort van sprookje wat ons ooit is verteld hoe het moet zijn. Waar je mee moet leren leven. Het is nu eenmaal zo. Hè? Ja, maar in dat sprookje zijn we inmiddels gereduceerd tot een koe met een label. Hè? En hop, hop, hop. Ja. En daarna ga je in de vakmolen. Als je het als één grote megastal. Willen we dat nog? Wil Nederland dit nog? You won't get a sniff without me. So prepare for the coup of the century. Be prepared for the murkiest scam. Meticulous planning, tenacity spanning, decades of denial. Deceive me while I'll be king undisputed, respected, saluted, and seen for the wonder I am. Yes, my teeth and ambitions are bared. Laten we van het leven dus weer een feest maken. Dat kunnen we misschien nu even niet zien. Maar op het moment dat we het zelf binnen onszelf gaan besluiten dat we het anders gaan doen, moet je eens opletten waar wij toe in staat zijn. Doe jij mee? Ik wel. Oké, we gaan ervoor. Met z'n allen. Want dieren zijn precies als mensen. Met dezelfde mensenwensen. En dezelfde mensenstreken. Dat komt allemaal in de krant van Vaderland. Van fabeltjes